Ouders van kinderen die op het Lodewijk College in Terneuzen zitten maken zich zorgen. Nu de school 50 banen wil schrappen. Wat gaat er gebeuren met onze kinderen? Wat gaat er gebeuren met de school? Hoe zit het eventueel met de leerkrachten? Er waren eigenlijk een hoop vragen die tot op heden niet zijn beantwoord. En verder in deze Zeeland nu. Zeeuwse wijnboerderij verwacht topoogst. En wordt Terneuzen echt de poort naar Parijs? Goedenavond. De oude raad van het Lodewijk College in Terneuzen wil snel duidelijkheid over aangekondigde bezuinigingen. Eerder dit jaar werd bekend dat de komende 2 jaar 50 banen verdwijnen bij de school die 2100 leerlingen heeft. Er gaan allerlei verhalen rond en de oude raad heeft de directie gevraagd om duidelijkheid, maar krijgt 0 op het request. De zomervakantie is in volle gang en ook op het Lodewijk College in Terneuzen lijkt het rustig. Al is dat achter de schermen niet het geval, want hoe het na de zomer verder gaat met de bezuinigingen op de school is voor de oude raad onduidelijk. Wat gaat er gebeuren met onze kinderen? Wat gaat er gebeuren met de school? Hoe zit het eventueel met de leerkrachten? Er waren eigenlijk een hoop vragen die tot op heden niet zijn beantwoord. De directie van het Lodewijk College heeft zich eerder dit jaar ziek gemeld en daarom is er een waarnemend directeur die de taken nu op zich neemt. Maar sindsdien zijn aantreden verloopt het contact met hem stroef. Niet, heel kort gezegd. Daarvoor hadden we als oude raad echt een heel goed contact, zowel formeel als informeel, met de directie. Over de bezuinigingen, over de toekomst van onze kinderen, over de school, over de nieuwbouw, over de visie. En dat is op dit moment nog niet aan de orde. Dus we hopen dat de nieuwe directeur alsnog bij ons langskomt. De oude raad merkt dat er bij de ouders veel onrust en vragen zijn. Er gaan ook roddels rond en de voorzitter wil dan ook snel concrete antwoorden. Kijk, en natuurlijk onrust en roddel en allerlei geruchten, dat gaat natuurlijk altijd samen. Maar het feit dat er onrust is, zegt denk ik al genoeg. En zou ook de school moeten oppakken van, wij moeten met de ouders communiceren. En dat je misschien nog niet alles kunt vertellen of nog niet alles weet, is prima. Maar zeg het dan en betrek ons als ouders erbij. En voorkom op die manier eigenlijk allerlei broodjes afverhalen. Daar is niemand erbij gebaat. We zitten nu midden in de zomervakantie. Wat verwacht u na de zomervakantie? Ik hoop dat we duidelijkheid krijgen waar de school naartoe wil. Welke keuzes gemaakt gaan worden, wat onze ruimte is en waar we over mee mogen praten. Zowel als oude raad, maar ook als ouders. En ook vooral wat gaat het betekenen voor onze kinderen, voor nu en ook voor in de toekomst. Want dat de keuzes gemaakt moeten worden is wat duidelijk. Alleen welke. En ook heel erg benieuwd hoe de nieuwe directeur daarin zit. Ja, aangeschoven is verslaggever Eva van der Welen. Eva, schets nog eens even, wat is er nou precies aan de hand op die school? Ja, er komen bezuinigingen aan en dat komt onder meer door het wegvallen van tijdelijke coronasubsidies en omdat er minder leerlingen zijn, want er zijn simpelweg minder kinderen. Nou, dat zorgt voor onrust omdat bijvoorbeeld ouders, het personeel en ook de gemeente Terneuzen zich zorgen maken of de kwaliteit van het onderwijs nog wel gewaarborgd kan worden als deze bezuinigingen worden doorgevoerd. Ja, onrust dus, hè? Je zegt het al. Wat zegt de directie van de school? Ja, de directie heeft zich eerder dit jaar ziek gemeld. De overkoepelende stichting die heeft een waarnemend directeur aangesteld, dat is Eugène Vach. Hij is eigenlijk voor de zomervakantie gekomen om weer een beetje wat rust binnen de school te brengen. Hij tilt het ook over de zomervakantie. Maar wat er daarna gaat gebeuren is onduidelijk. En dat zegt vooral ook de oude raad. Zij vragen zich af wat gaat er gebeuren en zij willen graag een reactie daarvoor. Maar komen dus niet met Eugène Vach in contact, maar jij hebt hem inmiddels wel kunnen spreken. Wat zegt hij? Hij geeft aan dat hij na de zomervakantie contact opneemt met de oude raad. Dankjewel. Brouwerij De Kip in Ossenisse en een aangrenzende woning zijn vannacht afgebrand. In de brouwerij en ook in de woning aan de Kipstraat was op dat moment niemand aanwezig. De brand brak gisteravond rond 10:30 uit in de brouwerij. En de brandweer kon daarna niet voorkomen dat de vlammen oversloegen naar de woning. Het huis is door de brand niet meer bewoonbaar. De sanering van een vervuild moestuincomplex in Kruiningen loopt vertraging op. De moestuintjes zijn verontreinigd met PFAS en bij de werkzaamheden is vorig jaar meer vervuiling gevonden dan verwacht. De gemeente Rijmerswaal kreeg toen €1 miljoen van het Rijk voor de sanering, maar dat blijkt nu niet genoeg. Er is dan ook nu extra subsidie aangevraagd, want de gemeente wil de extra kosten niet zelf betalen. Maar het Rijk heeft zijn portemonnee nog niet getrokken. De kurk kan er nog lang niet af, maar wijnboeren in Zeeland hebben alvast reden om voorzichtig te proosten. De aankomende oogst ziet er namelijk bijzonder goed uit. We hebben soms nog wat nabloei. Die halen we er nog wel af hoor. Maar zo klein begint het dus. Veel zon,
weinig regen en trossen die er goed bij hangen. Voor Zeeuwse wijnboeren ziet het er naar uit dat het een mooi wijnjaar gaat worden. Ja, vorig jaar was mooi. Ik denk dat we daar in de buurt gaan komen. Zowel kwaliteit als kwantiteit. Ja, toch wel. De zomers in Zeeland worden steeds heter en droger. En voor de meeste planten en bomen is dat niet fijn, behalve voor de druiven. Als mens vind ik dat stukje klimaatverandering is natuurlijk niet fraai. Maar ja, voor het vak waar ik in zit, het helpt wel. Dus dat het droger wordt, dat het warmer wordt, dan krijgen we die druiven wel beter rijp. Ja. Dus laten de druiven dan indicatief zijn voor dat het klimaat echt verandert. Maar ook die hitte heeft een keerzijde. En we hebben ook een hartstikke felle zon, dus af en toe hebben we ook wat zonverbranding. Nou zorgen we ervoor dat we niet te veel bladeren weghalen, maar af en toe is die zon zo fel hier, zeker ook in het Zeeuwse, waardoor je toch nog af en toe wat zonverbranding hebt. Boer Bruno hoopt dat de wijngoden hem de komende tijd goed gezind zijn. En dan nu nog even hopen dat het tot en met september zo mooi blijft. Niet misschien voor de reguliere landbouw, maar voor ons is het bijzonder mooi. De politie deelt eerste voorzichtige beelden van een verdachte die zich in april voordeed als nepagent in Goes. De man haalde eind april geld, sieraden en een pinpas op bij een 87-jarige vrouw nadat ze eerder was gebeld door 2 andere nepagenten. Met de pas is daarna geld gepind bij een geldautomaat in Goes. En de politie heeft de beelden nu nog onherkenbaar gemaakt omdat duidelijk is dat het hier gaat om een minderjarige verdachte. Hij krijgt een week de kans zich te melden. Daarna worden de beelden herkenbaar gemaakt. En de politie is ook op zoek naar getuigen die gezien hebben dat een 19-jarige vrouw gisteravond werd lastiggevallen in een bushokje in Burghaamstede. De vrouw liep naar een terras waar ze 2 Duitse toeristen om hulp vroeg. En de politie heeft de man in het bushokje aangehouden, maar wil graag meer informatie over wat er gebeurd is. Tijdens het incident zat er bij een halte verderop nog een vrouw die mogelijk heeft gezien wat er gebeurd is. En de politie hoopt met deze getuigen en de 2 toeristen in contact te komen. Terneuzen wordt de poort naar Parijs. Dat is althans de verwachting over het nieuwe kanaal dat in Frankrijk wordt gegraven. En dat Zeeland en Noord-Frankrijk zal verbinden voor grote binnenvaartschepen. De Zeeuwse economie zal zeker van het kanaal profiteren, al waarschuwen havendeskundigen voor een al te groot optimisme. In Frankrijk wordt een groot kanaal gegraven, het kanaal Seine-Nord. Het moet het Seinebekken bij Parijs verbinden met het Scheldebekken in België en Zeeland. Grote binnenvaartschepen kunnen dan heen en weer gaan varen. Een gamechanger. Het is een van de weinige investeringen in binnenvaartinfrastructuur in de afgelopen 40 jaar. Het kanaal wordt 107 kilometer lang, 54 meter breed en 4,5 meter diep. Het krijgt 7 sluizen, 3 aquaducten en 60 bruggen. Kortom, een gigantisch project. Een enorm kanaal, 107 kilometer lang. Eigenlijk een soort A2 voor de binnenvaart. Die Nederland met Parijs verbindt eigenlijk. Dus het is een gigaproject. Zeeuwse politici brachten eerder dit jaar een bezoek aan de locatie in Noord-Frankrijk waar de werkzaamheden plaatsvinden. Want, zo wordt gezegd, voor de binnenvaart wordt Terneuzen de poort naar Parijs. Dat is een beetje een slogan. Het wordt wellicht een van de poorten van Parijs. Ik denk dat Le Havre nog steeds de grote poort is. Ik geef Antwerpen, Zeebrugge een grotere kans samen met Le Havre op die rol. Maar dat ze meespelen is een feit. Terneuzen ligt natuurlijk wel heel handig gepositioneerd op die route. Maar ik denk dat Terneuzen wel moet zorgen dat je je achterlandverbindingen goed hebt. Dat je je terminals goed hebt. Dus het hebben van een aansluiting wil niet zeggen dat je dan succesvol gaat worden. Dus dat vereist wel inzet van de provincie. De provincie ook mee bezig is met het project binnenvaart. Maar dat vereist wel visie en vooruitdenken. Maar met deze kanttekeningen in het achterhoofd kan het kanaal Seine-Nord zeker een goede impuls geven aan de economie in Zeeland. Nou, ik denk dat de binnenvaart als vervoerwijze een heel belangrijk extra alternatief wordt, dat extra aantrekkelijk wordt. Voor heel veel sectoren in de Zeeuwse economie, bijvoorbeeld de chemie, bijvoorbeeld ook de logistieke sector die actief in die regio exporteren. Ik denk dat het ook van groot belang is voor de regionale economische ontwikkeling langs dat kanaal. Lille en omgeving, groot logistiek centrum. Dus ik denk dat het aanbod van logistiek in het achterland van de Zeeuwse economie sterk verbetert. Je kan denk ik nog belangrijker worden. Nu heb je natuurlijk Antwerpen en je hebt Rotterdam. En ik denk dat Noordzeepoort is al echt een goede runner-up. Kan natuurlijk wel profiteren van dat water. Dan moeten ze wel de juiste keuzes maken. Zeeland zal dus profiteren van het nieuwe kanaal. Maar hoe en in welke mate,
Dat is nu nog niet duidelijk. Ja, dat is een mooie conclusie. Wij zeggen hier altijd hoe verder noordelijk, hoe minder dat profijt wordt. Hier in Rotterdam wordt er eigenlijk niks van verwacht. Daar is men erg cynisch over het kanaal. Het wordt overschat. Nou, Zeeland ligt al een stuk zuidelijker. Ik denk dat de meeste baten inderdaad bij Antwerpen en ten noorden van de regio Parijs terechtkomen. En ook een beetje Zeeland dus. En ook een beetje Zeeland, zeker. Het nieuwe kanaal kost 7,3 miljard euro. In 2033 moet het klaar zijn. Het was vandaag in Zeeland een afwisseling tussen wolken en zon. Het bleef droog, maar er stond ook een matige tot vrij krachtige wind uit west tot noordwest, waardoor de temperatuur niet boven de 23 graden kwam. Morgen is het vrij zonnig en het wordt dan ook een stuk warmer. Maxima morgen van 26 tot 30 graden met een zwakke wind uit zuid tot zuidwest. En woensdag dan wordt het nog een aantal graden warmer, maar daarna zien we meer bewolking en wordt het ook iets minder warm. En meer nieuws uit Zeeland op onze site en onze social media kanalen. Want weet u nog dat we voor Willem uit Sint-Arntskerken een nieuwe hond zochten nadat zijn vorige hond Boy was overleden? Nou, we hebben goed nieuws, want Willem heeft een nieuwe hond. Ja, ik hoor al iets kwispelen. Deed alles samen. Hij hobbelde gewoon de trap op. Mist u hem? Ja, erg. Hey, kom eens hier. Ja, dat kent toch niet, Molly? Je bent een rare hond, hoor. Over. Zo. Is dit nou ook wat u gemist heeft? Ja, die andere hond, die wou nooit mee naar buiten. Maar hij gaat gewoon mee naar buiten. Dat is op onze social media kanalen. Tot zover deze Zeeland Nu. Nog een fijne maandagavond en tot morgen.